Nou, ik sta hier bij Jorrit Smeens, momenteel aanvoerder van Fortuna Sittard. Jorrit, leuk dat je bent, leuk dat we je even mogen spreken. Wat vind jij nou eigenlijk van wat hier allemaal gebeurt? Want kan jij een beetje uitleggen wat hier eigenlijk gebeurt? Ja, ik vind het zelf in ieder geval superleuk. Alle kinderen hebben plezier en ik denk het belangrijk is voor Fortuna om ook naar buiten te treden en te laten zien dat die kinderen gewoon lekker moeten genieten en even samen met de mensen, onder de mensen komen. En, alleen maar mooi, denk ik. Want het is vooral om kinderen ook meer te laten bewegen. Daar sta je zelf ook wel achter, denk ik. Ja, absoluut. Kijk, meer laten bewegen. Zorgen dat ze ook fit worden, gezondheid. Heel belangrijk natuurlijk om te blijven bewegen. Maar ook gewoon in binding met de omgeving. Je gezicht laten zien, maar mensen lekker een dagje doorbrengen. Dat is gezellig. Ja, wat voor jullie als Fortuna-spelers is misschien wel hartstikke leuk om al die jonge fans, je ziet hierachter, wordt al een shirtje aangetrokken. Is natuurlijk hartstikke leuk om al die jonge fans ook eens even gezien te hebben, toch? Ja, kijk, voor ons is dat een kleine moeite en voor hen is dat gewoon superleuk. Dus wat ik al zeg, enerzijds beweging voor ons is heel goed, maar anderzijds is het ook gewoon leuk dat we met z'n allen eventjes dit voor hen kunnen doen in middagje. Dus nee, is alleen maar leuk. En wat vind je nou, afgezien van het sporten en bewegen en misschien nog een aantal jongetjes die hun jeugdhelden kunnen moeten. Wat vind je nou het allermooiste van deze dag als je één ding moet kiezen? Binding samen. Met z'n allen gewoon een bepaalde binding uitstralen en gewoon eenheid creëren. Waar je ook vandaan komt, wat je ook bent op dit moment, gewoon eenheid. En dat vind ik het mooiste van vandaag. We staan hier met Mark Diemers. Mark, leuk dat we even konden spreken. Gisteren hadden we een zware wedstrijd, nu hier op het plein in Geleen. Ja. Hoe gaat dat? Ja, zwaar leven als voetballer, hè? Nee hoor, dit is hartstikke leuk. De kinderen zijn hartstikke enthousiast allemaal en we zijn in grote getalen hier gekomen, dus dat is leuk. Ja, en ik zag je net al ruim bezig met een aantal jonge fans vooral. Je bent zelf ook recent vader geworden, als ik me niet vergis. Nog niet. Nog niet? Nee, nog niet. Maar het zit wel een... Daar gaan we niet over hebben, dat is een heel ander onderwerp, heb ik het net verkeerd begrepen. Maar als je hier zo rondloopt en je ziet al die jonge fans, vind je dat dan leuk? Geniet je daarvan? Ja, zeker. Het hoort erbij als voetballer. Hè. De fans die zitten allemaal op de tribune en die zitten jullie ons allemaal te supporten, net als gisteravond. En het is leuk dat je nu met de fans een praatje kan maken en dat die wat tegen je kunnen zeggen. Dat vinden de fans leuk. Die hebben een geweldige dag en voor ons is het ook leuk. En de gedachte erachter dat kinderen veel moeten bewegen, dat is denk ik ook wel een gedachte die je steunt, denk ik. Ja, absoluut, absoluut. Tegenwoordig zitten veel te veel kinderen achter de PlayStation of de Xbox. Ik denk dat de bedoeling is dat iedereen lekker met elkaar bezig is en buiten vooral gaat voetballen op straat. Daar ben ik ook groot door geworden, daar heb ik ook bereikt door wat ik nu bereikt heb. En ik ben daar een groot voorstander van. En voor de kinderen is het natuurlijk hartstikke leuk, hè? Zo speel je op de PlayStation met je eigen jeugdhelden en zo spreek je ze. En sta je ermee op de foto? Ja, zeker. Dat maakt de dag natuurlijk hartstikke leuk. En die kinderen, wij maken de dag van die kinderen en die hebben het er een paar weken later nog over. Misschien een paar maanden later nog wel over. Dus daar doe je het voor. Ik ben hier met Felix Paslak. Felix, hi, how are you? Good, thank you. Yeah, you had a big game yesterday and now you're here. How does it feel? Good. It's always good to take time with the supporters and I think the supporters are the most important thing in the club and so it's good for us and good for them. It's all different whether you are in Germany and now here in Geleen. How does that feel? It's fine for me, I love this kind of things here with supporters, with the little kids who play a little bit football. Yeah, it's always good. And especially the little fans who always see you on the game or in the stadium or whether that's on the PlayStation playing with you as a player and now they see you and get to take pictures with you. That's for them, that must be really fun. How is that for you? Yeah, it feels good for me. It shows me that I do really good here and supporters try to help me with support and yeah. It's also good for little kids to see the first team here and when I was a little kid was the same for me so I can understand how they feel. Okay, good. Well, Felix, and I don't want to take up too much of your time. Thank you for joining us and I wish you the best of luck this season, man. Thank you.